De stilte, nee de laatste. Pianoklanken was oorverdovend, veel erger dan welk. Applaus Helena ooit had ontvangen. In dat moment. Voor in publiek, van 2000 staande zekenlieden, begreep ze eindelijk dat ze 15 jaar lang het ene had begraven, wat haar echt levend liet voelen. Maar om te begrijpen hoe een 50-jarige schoonmaakster een hele bedrijfsconventie kon stillen, met alleen haar stem, moeten we 3 weken teruggaan, toen Helena de Vries nog geloofde dat haar grootste talent was om onzichtbaar te zijn. Het was een grijze dinsdag in juli, toen de CEO van Martinelli & Partners voor het eerst voet zette op de 12e verdieping van het kantoorgebouw waar Helena al 8 jaar werkte. Richard Martinelli, een 25-jarige man gewend aan het leiden van vergaderingen en het sluiten van miljoenencontracten, had nooit aandacht besteed aan de vrouw met grijs haar die elke avond zijn kantoor schoonmaakte. Voor hem was Helena slechts onderdeel van de infrastructuur, net als de airconditioning of de internetverbinding, iets dat stilletjes werkte, zodat zijn leven zonder obstakels kon verlopen. Die ochtend kwam Richard, echter vroeger dan gebruikelijk aan, en vond Helena nog bezig met het schoonmaken van zijn kamer. Ze stond met haar rug naar hem toe en neuriede zachtjes een melodie die hij niet kon herkennen, maar die iets vertrouwds en geruststellends had. Haar stem, zelfs gefluisterd, droeg een zuiverheid die hem deed stoppen bij de deur, zonder zich aan te melden. Pardon, zei hij, harder dan nodig, waardoor Helena opschrok en het flesje schoonmaakmiddel op de grond liet vallen. De blauwe vloeistof verspreidde zich over de marmeren vloer, terwijl Helena zich haastig bukte om de rommel op te ruimen, zachtjes haar excuses mompelend. Haar handen trilden lichtjes, niet van angst, maar van schaamte dat ze betrapt was op lawaai maken tijdens het werk. Ik was bijna klaar, meneer Martinelli. Mijn excuses voor het ongemak. Richard observeerde de vrouw, die op de grond knielde en hevig de gemorst vloeistof opruimde, en voelde een steek van iets wat hij niet kon benoemen. Misschien schuldgevoel, misschien de vage herinnering aan zijn eigen moeder, die precies dezelfde beweging maakte toen hij kind was en iets omgooide. Geen probleem, zei hij, zachter. Je hoeft je niet te verontschuldigen. Maar Helena was al klaar met opruimen en was de kamer uitgegaan, haar karretje met schoonmaakmiddelen achterlatend en alleen de geur van lavendel achterlatend. Richard bleef daar nog een paar minuten staan, probeerde de melodie te herinneren die ze neuriede, maar de telefoon hing en de routine slikte hem weer op. Helena daalde af naar de kelder, waar de kleedkamer van de schoonmaakploeg was, haar hart nog steeds sneller kloppend. Het was niet de eerste keer dat ze zich klein voelde in de aanwezigheid van een van de executives van het gebouw, maar iets aan deze ontmoeting had haar anders geraakt. Misschien was het de manier waarop hij haar had aangekeken, niet met minachting of onverschilligheid, maar met een nieuwsgierigheid die ze niet kon interpreteren. Terwijl ze haar uniform verwisselde, vermeed Helena de wazige spiegel in de kleedkamer. Ze had door de jaren heen geleerd dat spiegels gevaarlijk waren voor mensen zoals zij. Ze toonden te veel, de dieper wordende rimpels, het haar dat zijn kleur verloor, de dromen die langzaam vervaagden tot echo's van een verleden. Op 50-jarige leeftijd had Helena een leven opgebouwd gebaseerd op onzichtbaarheid. Ze stond om 4 uur ochtends op, nam 2 bussen naar het stadscentrum, werkte van 6 tot 2 uur met het schoonmaken van kantoren en keerde terug naar haar kleine appartement in de buitenwijken, waar ze de ruimte deelde met haar 28-jarige dochter Julia, die werkte als receptioniste bij een dierenkliniek. Julia wist niet dat haar moeder anders was geweest. Ze wist niet dat Helena de Vries, voordat ze Helena de schoonmaakster werd, Helena Souza was geweest, een 24-jarige, die zong in kroegen en droomde van het opnemen van een plaat. Ze wist niet dat de stem die nu alleen nog zachtjes neuriede tijdens het werk, tientallen mensen al tot tranen had geroerd op kleine podia in de stad. Deze transformatie begon toen Julia werd geboren. De vader van het meisje, een muzikant die bergen had beloofd, verdween toen hij van de zwangerschap hoorde
en liet Helena alleen achter met een baby om op te voeden en rekeningen te betalen. Nachtarbeit in kroegen werd onverenigbaar met het moederschap en Helena moest kiezen tussen haar stem en haar dochter. De keuze was duidelijk, maar dat maakte de afwijzing niet minder pijnlijk. Jarenlang probeerde ze kleine bandjes overdag te combineren, met af en toe optredens 's avonds, maar de realiteit was meedogenloos. De mogelijkheden waren schaars, het geld was schaars en Julia had stabiliteit nodig. Geleidelijk aanstilde Helena haar stem, totdat het alleen nog maar een herinnering was die haar in slapeloze nachten bezocht, wanneer ze slaapliedjes neuriede voor haar slapende dochter. De baan bij het schoonmaakbedrijf kwam toen Julia 15 jaar werd. Helena had op een advertentie in de krant gereageerd en werd dezelfde dag nog aangenomen, niet vanwege haar kwalificaties die schaars waren, maar vanwege de punctualiteit en toewijding die ze vanaf het sollicitatiegesprek had getoond. 8 jaar later was ze onderdeel geworden van het meubilair van het gebouw, een constante en geruststellende aanwezigheid die niemand echt zag, maar die iedereen zou missen als ze zou verdwijnen. In de dagen na de ontmoeting met Richard merkte Helena dat hij vroeger naar kantoor begon te komen. Niet elke dag, maar vaak genoeg om het patroon op te merken. Soms kwam hij aan terwijl ze nog de vergaderzaal aan het schoonmaken was, en hij vond altijd wel een excuus om langs te komen, een vergeten document halen, controleren of de printer werkte, of gewoon koffie halen bij de automaat in de gang. Helena voelde zich ongemakkelijk bij deze nieuwe routine. Ze had de kunst van het genegeerd worden geperfectioneerd, en de plotselinge aandacht maakte haar nerveus. Ze stopte met neurien tijdens het werk en begon de ruimtes in compleet stilte schoon te maken, maar ze merkte dat dit Ricardo op de een of andere manier teleurstelde. Op een ochtend brak hij eindelijk de spanning. Je hebt een mooie stem, zei hij, zonder voorspel, terwijl Helena de vergadertafel afschoonde. Ze stopte met haar beweging en keek hem verrast aan. Pardon, dat liedje dat je vorige week zong, het was mooi. Heb je het zelf gecomponeerd? Helena voelde haar wangen blozen. Niemand had al jaren over haar stem gepraat, niet eens Julia, die met de liedjes van haar moeder was opgegroeid en er geen aandacht meer aan besteedde. Nee, meneer, het was gewoon een oud liedje. Hoe heet het? Helena aarzelde. Het liedje was Aguas de Marcho van Tom Jobim, maar ze had er een eigen interpretatie van gemaakt, langzamer en melancholieker, dat ze zong als ze zich nostalgisch voelde. De titel was moeilijk uit te leggen aan iemand die er niet bekend mee is, dus ze besloot om de titel simpelweg in het Portugees te laten. Aguas de Marcho, zei ze terugkerend naar het schoonmaken. Zing je professioneel? De vraag viel als een blok lood op Helena's maag. Ze stopte opnieuw, keek deze keer Ricardo recht in de ogen met een uitdrukking die hij niet kon ontcijferen. Er zat pijn in, maar ook iets als uitdaging. Ik maak professioneel kantoren schoon, meneer Martinelli. De toon was droger dan Helena van plan was geweest, en ze had er meteen spijt van. Ze kon het zich niet veroorloven onbeleefd te zijn tegen een klant, zeker niet tegen de eigenaar van het bedrijf, maar Ricardo leek niet beledigd. Integendeel, er was iets in zijn ogen dat begrip suggereerde. Sorry, zei hij, ik wilde me niet bemoeien. Helena schudde haar hoofd en verzachtte haar uitdrukking. Geen probleem. Het is gewoon, dat was lang geleden. Ze zwegen een paar seconden, een stilte vol onuitgesproken dingen. Toen pakte Ricardo zijn tas en liep naar de deur. Weet je, zei hij, stoppend bij de deurpost, mijn bedrijf organiseert volgende week een congres. Wij verwachten executives van verschillende multinationals. Het is een belangrijk evenement voor ons. Helena knikte, zonder te begrijpen waar hij naartoe wilde. Het probleem is dat de zanger die we hadden ingehuurd op het laatste moment heeft afgezegd. Gezondheidsproblemen. En nu hebben we geen entertainment voor het gala-diner. Helena's hart begon sneller te kloppen, maar ze dwong zichzelf om haar neutrale uitdrukking te behouden. Wat jammer, zei ze. Inderdaad, beaamde Ricardo. Vooral omdat het iets intiems moest zijn, weet je. Geen grote productie, maar iets dat mensen raakt.
iets authentieks. Hij maakte een pauze en keek haar recht aan. Zou je daar misschien interesse in hebben? Helena voelde alsof de grond onder haar voeten wegzakte. Even kon ze geen woorden vinden. Meneer Martinelli, ik denk erover na, zei hij vriendelijk. Het is maar 1 liedje, misschien 2, voor een publiek dat echt iets authentieks zou waarderen. En daarmee ging hij weg, Helena alleen achterlatend in de vergaderkamer, met het schoonmaakdoek nog in haar handen en een wervelwind van emoties in haar borst. Die avond kwam Helena later thuis dan gewoonlijk. Julia was in de keuken aan het koken en merkte meteen dat er iets anders was aan haar moeder. Is er iets gebeurd op je werk? Vroeg ze, zonder haar ogen van de pan te halen. Helena ging aan de kleine keukentafel zitten, nog steeds de conversatie met Ricardo aan het verwerken. Julia, zei ze aarzelend, herinner je je nog toen je klein was en ik voor je zong? Julia keek eindelijk naar haar moeder, verrast door de vraag. Natuurlijk herinner ik me dat. Je had een prachtige stem. Die heb je trouwens nog steeds. Waarom vraag je dat? Helena speelde, met haar handen, op het tafel. Weil je nooit, weet den waarom, ik ben gestopt met zingen. Ik heb altijd geweten waarom, ma'am. Je stopte vanwege mij. Die eenvoud van het antwoord overviel Helena. Ze had jarenlang gedacht dat ze haar offers voor haar dochter verborgen had gehouden. Maar Julia had het altijd geweten. Ik heb er nooit spijt van gehad, zei Helena snel. Dat weet ik. Julia kwam dichterbij en pakte de handen van haar moeder vast. Maar dat betekent niet dat je niet kunt terugkeren naar wat je lief hebt. Julia ging naast haar moeder zitten. Wat is er vandaag gebeurd? Je bent anders. Helena vertelde over het voorstel van Ricardo, over het congres, over de kans om na 15 jaar stilte weer te zingen. Julia luisterde zwijgend, en toen haar moeder klaar was, straalden haar ogen. Ma'am, je moet het accepteren. Julia, ik zing al 15 jaar niet meer. Ik weet niet eens of ik het nog kan, dat ontdekken we wel door het te proberen. Die avond zong Helena voor het eerst in meer dan een decennium hardop. Ze begon verlegen, met een trillende en onzekere stem, maar naarmate de woorden stroomden, begon er iets in haar te ontwaken. Julia zat op de bank, zwijgend luisterend, en toen het liedje eindigde, had ze tranen in haar ogen. Ma'am, zei ze met een brok in haar keel, je moet dit doen. Niet voor geld, niet voor erkenning, maar voor jezelf. Omdat die stem niet begraven mag blijven. Helena sliep die nacht weinig. Ze lag uren naar het plafond te kijken, denkend aan de kleine gezellige podia, waar ze vroeger optrad, aan de mensen die hun gesprekken onderbraken om naar haar te luisteren, aan het gevoel van volheid dat ze had als de muziek door haar heen stroomde. Het was een ander leven geweest, een andere Helena, en jarenlang was ze erin geslaagd zichzelf te overtuigen dat die vrouw was gestorven voor een goede zaak. Maar nu, met de mogelijkheid van wederopstanding voor haar, besefte Helena dat er een verschil was tussen het maken van noodzakelijke offers en het onnodig opofferen van jezelf. Julia was volwassen, onafhankelijk, bezig met haar eigen leven. Misschien was het tijd voor Helena om de hare terug te krijgen. De volgende ochtend kwam ze met een vastberadenheid op haar werk aan die ze al jaren niet meer had gevoeld. Ze maakte haar gebruikelijke teken af en wachtte tot Richard arriveerde. Toen ze hem uit de lift zag komen, naderde ze hem, haar hart bonkte in haar borst. Meneer Martinelli, zei ze, voordat ze van gedachten kon veranderen. Hij draaide zich om verrast. Helena, goedemorgen. Over het voorstel van gisteren haalde ze diep adem. Ik accepteer het. De glimlach die Richards gezicht verlichtte was oprecht en hartelijk. Serieus? Dat is geweldig. Maar Helena stak haar hand op. Ik heb een paar voorwaarden. Richard knikte, nieuwsgierig. Ten eerste, ik kies de nummers. Ten tweede, ik heb een paar dagen nodig om me voor te bereiden. En ten derde, ze aarzelde, ik zou willen dat dit tussen ons blijft, tot de dag van het evenement. Natuurlijk, zei Richard, alles wat je nodig hebt. De volgende dagen vlogen voorbij. Helena hield haar werkroutine aan, maar 's avonds wijde ze zich volledig aan de muziek. Julia leende haar geld, zodat ze een eenvoudige maar elegante jurk kon kopen,
en samen kozen ze het repertoire, A was de Marcho, Corcovado, en als laatste nummer, Imagine van de Beatles, een Portugese versie die Helena jaren geleden had gemaakt, en die ze nog nooit voor iemand had gezongen. Richard, op zijn beurt, behandelde de voorbereidingen voor de presentatie met de grootste geheimhouding. In het programma van het evenement stond alleen speciale muzikale presentatie, zonder de artiest te specificeren. Hij had een klein podium in de hoofdzalen van het hotel, waar de conventie zou plaatsvinden voorbereid, met een piano en zachte verlichting. De avond voor het evenement was Helena bijna afgehaakt. De realiteit van wat ze op het punt stond te doen, overviel haar met volle kracht. Zij, een schoonmaakster van 52, zou optreden voor een publiek van machtige executives, mensen die gewend waren aan het allerbeste. Waar was ze aan begonnen? Het was Julia die haar weer op de been bracht. Moeder, zei ze, de trillende handen van Helena vasthoudend. Weet je wat het verschil is tussen jou en die executives? Helena schudde haar hoofd. Zij weten geld te verdienen. Jij weet ziel te raken. En uiteindelijk, raad eens welke van de twee echt belangrijk is. Op de avond van het evenement arriveerde Helena 2 uur voor aanvang in het hotel. Richard ontving haar persoonlijk, en voor het eerst zag ze hem nerveus. Hoe voel je je? Vroeg hij. Vreselijk, antwoordde ze eerlijk. Geweldig, zei hij lachend. Dat betekent dat je het belangrijk vindt. De zaal zat vol elegant geklede mensen, die in kleine groepjes praten, terwijl ze hapjes en champagne nuttigden. Helena observeerde de scène vanuit een discrete hoek, in haar eenvoudige zwarte jurk, en voelde zich volledig misplaatst. Deze mensen leefden in een andere wereld dan de hare, spraken een taal die ze niet begreep, hadden zorgen die ze zich nauwelijks kon voorstellen. Maar toen zag ze iets dat haar geruststelde. Te midden van die machtige en succesvolle mensen was er dezelfde menselijke kwetsbaarheid die ze zo goed kende. Er was een jonge man die duidelijk ongemakkelijk was in zijn smoking, die probeerde zich te mengen, maar zijn verlegenheid niet kon verbergen. Er was een oudere vrouw die naar iedereen lachte, maar wiens ogen een diepe eenzaamheid verraadden. Er waren vermoeide executives, bezorgde mensen, individuen, die achter hun professionele successen net zo menselijk en kwetsbaar waren als iedereen. En op dat moment begreep Helena iets fundamenteels. Ze was er niet om die mensen te imponeren. Ze was er om hen eraan te herinneren dat ze mens waren. Toen Richard het podium opkwam om de presentatie te doen, voelde Helena haar handen zweten. De zaal werd geleidelijk stil, en alle aandacht was gericht op het kleine podium waar ze binnenkort zou staan. Dames en heren, zei Richard in de microfoon. Vanavond hebben wij een heel speciale presentatie. Het gaat niet om een beroemdheid of een wereldberoemde kunstenares. Het is iets veel zeldzamer, een echt persoon met een echte stem, die nummers zingt die de echte ziel raken. Hij hield een pauze, zoekend naar Helena met zijn ogen. Ik wil u graag voorstellen aan Helena de Vries. Het applaus was beleefd, maar duidelijk nieuwsgierig. De mensen wisten niet wat ze konden verwachten, en Helena kon de verwachting, en ook het scepticisme, in de lucht voelen. Ze liep met trillende benen het podium op, naderde de microfoon, en keek naar het publiek. Voor een moment was de stilte absoluut. Helena kon haar eigen ademhaling horen, versterkt door het geluidssysteem. Ze kon het gewicht van 200 paar ogen op zich voelen. De verleiding om te vluchten was overweldigend. Maar toen sloot ze haar ogen en liet ze de eerste noot ontsnappen. E Pau, e Pedra, e Ofim do Caminho. De stem die uit haar kwam was niet dezelfde onzeker stem van de repetities thuis. Het was een volwassen stem, beladen met jaren van ervaring, van pijn die in wijsheid was veranderd, van liefde die door de tijd was verfijnd. Het was de stem van een vrouw die had geleefd, die had afgezien, die had opgeofferd, en die nu al dit alles aanbood als een geschenk voor wie het wilde ontvangen. Het effect was onmiddellijk. De zeegesprekken hielden volledig op, de obers stopten met het serveren van drankjes. Zelfs het geluid van bestek op borden verdween. De aandacht van iedereen was geconcentreerd op die eenvoudige vrouw op het podium. Die zong alsof ze haar ziel deelde met elke aanwezige persoon.
Helena opende haar ogen tijdens het tweede couplet en zag iets dat haar verbaasde tranen. Er waren tranen in de ogen van verschillende mensen in het publiek. De jonge verlegen executive had opgehouden zich te verstoppen en keek haar aan met oprechte bewondering. De eenzame vrouw glimlachte door haar tranen heen, alsof ze iets had gevonden dat ze niet wist dat ze zocht. En toen zag Helena Richard naast het podium staande en begreep ze dat hij ook huilde, niet uit medelijden of verlegenheid, maar uit pure erkenning. Hij had iets in haar gezien dat ze zelf was vergeten, dat ze bezat, en nu was hij getuige van de wedergeboorte daarvan voor zijn ogen. Het eerste nummer eindigde in absolute stilte. Toen langzaam als een golf begon het applaus. Het was geen beleefd of protocolair applaus. Het was oprecht emotioneel applaus van mensen die echt geraakt waren. Helena zong vervolgens Corcovado en hield daarna een pauze. Dit laatste nummer, zei ze in de microfoon, voor het eerst rechtstreeks tot het publiek sprekend, schreef ik 15 jaar geleden, maar ik durfde het nooit aan iemand te laten horen. Het gaat over dromen die wij in ons koesteren, over stemmen die we dempen, over het belang van niet opgeven wie we werkelijk zijn. Ze keek naar Richard, daarna naar het publiek. En als u vandaag dit verhaal hoort, als het u op de een of andere manier heeft geraakt, dan wil ik u iets vragen. Laat niet toe dat de druk van het leven, de verantwoordelijkheden, de angsten, u uw eigen stem doen vergeten. En toen zong ze Imagine in het Portugees haar eigen versie, waardoor het hoopvolle lied van John Lennon nog persoonlijker en intiemer werd. Haar stem groeide naarmate het nummer vorderde, vulde elke hoek van de zaal, raakte elk aanwezige hart. De stilte die volgde op de laatste akkoorden was oorverdovend, meer dan elk applaus dat Helena ooit had ontvangen, en op dat moment voor een publiek van 2000 staande executives, begreep ze eindelijk dat ze 15 jaar had doorgebracht met het begraven van het enige wat haar echt levend voelde. Maar het applaus dat volgde was nog krachtiger. Het was niet alleen applaus. Het was een stand-ovation, langdurig, emotion, mensen die waarschijnlijk nooit met elkaar hadden gesproken, omarmden elkaar. Machtige executives veegden stiekem tranen weg. De verlegen jongeman applaudisseerde vurig, alsof hij een wonder had gezien. Richard kwam het podium op en omhelsde Helena, fluisterend in haar oor. Dankjewel dat je me herinnerde waarom muziek bestaat. In de weken die volgden, veranderde Helen's leven op manieren die ze niet had verwacht. Richard hield haar niet alleen in zijn bedrijf. Hij creëerde een nieuwe functie voor haar, als coördinator welzijnmedewerkers, een functie die regelmatige muzikale optredens bij bedrijfsevenementen omvatte. Het salaris was 3 keer zo hoog als dat van de schoonmaakster, maar wat Helena echt belangrijk vond, was dat ze haar stem terug had. Julia huilde toen ze hoorde van de promotie van haar moeder, niet alleen vanwege de financiële verandering, maar omdat ze zag dat Helena haar verloren identiteit herwon. Moeder en dochter begonnen samen optredens te geven in het weekend. Julia ontdekte dat ze het muzikale talent van haar moeder had geërfd, en haar jonge stem vulde de volwassen stem van Helena perfect aan. Richard ontdekte op zijn beurt dat er iets diepgaands transformerends was aan werken in een bedrijf waar kunst en menselijkheid net zo gewaardeerd werden als winst. De productiviteit van de medewerkers steeg, de werksfeer werd harmonieuzer en hij begon uitnodigingen te ontvangen van andere bedrijven die geïnteresseerd waren in het implementeren van soortgelijke programma's. Maar misschien vond de meest significante verandering plaats bij die verlegen jonge executive die Helena in het publiek had opgemerkt. Zijn naam was Gabriel, hij was 28 jaar oud en werkte 70 uur per week bij een multinationaal, offerde zijn gezondheid, relaties en dromen op voor professioneel succes. Helen's optreden had hem zo geraakt dat hij de dag na het evenement Richard opzocht. Ik moet weten, zei Gabriel, hoe ik mijn eigen stem kan vinden. Zo ontstond het project Vergeten Stemmen, een initiatief dat Helena samen met Richard ging coördineren. Elke maand organiseerden ze evenementen waar medewerkers van verschillende bedrijven werden aangemoedigd om hun verborgen talenten te delen. Executives die schilderden, secretaresses die poëzie schreven, beveiligers die gitaar speelden,
managers, die dansten. Het project verspreidde zich snel door Amsterdam, daarna door heel Nederland. Helena werd een soort nationale ambassadeur van persoonlijke herontdekking, reisde door het land om te spreken over het belang van niet onze essentie op te geven voor het voortbestaan. Tijdens een van die lezingen, 6 maanden na haar eerste optreden, stond Helena voor een publiek van 500 mensen, toen een jonge vrouw in de eerste rij haar hand opsteek. Hoe wist u wanneer het tijd was om weer te gaan zingen? Helena glimlachte, denkend aan zichzelf slechts enkele maanden eerder, stilletjes kantoren schoonmakend en gelovende dat haar dromen voor altijd dood waren. Dat wist ik niet, antwoordde ze eerlijk. Eigenlijk heb ik 15 jaar doorgebracht met de overtuiging dat het niet de juiste tijd was. Maar de waarheid is dat er nooit een perfect moment is. Het perfecte moment is wanneer je besluit dat je ziel belangrijker is dan je angsten. Ze hield een pauze, kijkend naar de honderden aandachtige gezichten voor haar. U heeft allemaal een stem, dat kan een letterlijke stem zijn, zoals de mijne, of een metaforische stem, uw kunst, uw talent, uw unieke manier om bij te dragen aan de wereld. Het belangrijkste is dat die stem niet verloren raakt in de drukte van het dagelijks leven. Na de lezing benaderden tientallen mensen Helena om hun eigen verhalen te vertellen. Een accountant die ervan droomde chefkok te worden, een advocaat die kinderboeken schreef, een taxichauffeur die liedjes componeerde. Elk verhaal versterkte haar overtuiging dat er miljoenen mensen waren die hun ware roeping dempten in naam van praktische zaken. Die avond belde Helena Julia, zoals ze elke avond deed tijdens haar reizen. Hoe was het vandaag, mam? Transformerend, antwoordde Helena. Elke dag begrijp ik beter dat het niet alleen om muziek gaat. Het gaat erom mensen toestemming te geven om te zijn wie ze werkelijk zijn. En u, wie bent u vandaag echt? Helena keek door het raam van het hotel, zag de lichten van de stad zich tot aan de horizon uitstrekken. Vandaag ben ik Helena de Vries, moeder-zangeres, en een levend bewijs dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen. 3 jaar na die eerste ontmoeting in het kantoor, stonden Richard en Helena op het podium van het Concertgebouw in Amsterdam, voor een publiek van 3000 mensen, tijdens de landelijke lancering van het project Vergeten Stemmen. Helena, nu 25 jaar, was uitgegroeid tot een van de meest gevraagde sprekers van het land, maar ze had nooit haar bescheidenheid verloren, die haar zo bijzonder maakte. Toen ik schoonmaakster was, zei ze in de microfoon, wat hartelijk gelach uit het publiek ontlokte, dacht ik dat mijn leven klein was geworden. Nu weet ik dat er geen klein leven bestaat, alleen mensen die vergeten zijn, hoe ze groot kunnen zijn. Het applaus was enthousiast, maar Helena stak haar hand op en vroeg om stilte. Ik wil deze avond afsluiten met hetzelfde lied dat ik 3 jaar geleden zong, toen ik ontdekte dat ik nog steeds een stem had. Maar deze keer wil ik dat jullie met me meezingen. Want de boodschap die ik wil overbrengen is simpel. Jullie hebben ook een stem, en de wereld moet die horen. En toen, voor de 100ste keer in die 3 jaar, maar alsof het de eerste keer was, begon Helena Aguas de Marcho te zingen. Alleen deze keer voegden 3000 stemmen zich bij de hare, wat een onvolmaakte, menselijke, echte harmonie schiep, precies zoals het leven. Richard, vanaf de zijkant van het podium kijkend, glimlachte terwijl hij terugdacht aan de ochtend dat hij die gefluisterde stem voor het eerst in zijn kantoor hoorde. Hij was die week begonnen met alleen het idee om een entertainmentprobleem voor zijn conventie op te lossen. Hij eindigde met het ontdekken van iets veel waardevollers, dat de grootste veranderingen soms voortkomen uit de meest onverwachte ontmoetingen, van mensen waarvan we denken dat ze ons niets te leren hebben. Helena, zingend met duizenden mensen die hadden besloten hun eigen stemmen niet langer te onderdrukken, begreep eindelijk dat haar reis nooit ging over het opgeven van haar dromen. Het ging erom ze in iets groters te veranderen, erachter te komen dat een individuele stem een koor kan worden, dat een persoonlijk verhaal universeel kan worden, en dat het nooit te laat is om de wereld en onszelf eraan te herinneren wie we echt zijn als we ophouden bang te zijn om te stralen. Die avond, toen de laatste klank door het concertgebouw weer klonk en het applaus eindelijk verstommen was, wist Helena dat ze haar ware roeping had gevonden. Het was niet alleen zingen, het was mensen eraan herinneren dat zij ook konden zingen. Het was een stem zijn
die andere stemmen wakker maakte, en licht dat andere lichten aansteekte, en levend bewijs dat het leven ons altijd een tweede kans biedt om te zijn, wie we geboren zijn, om te zijn. En in de stilte die volgde op dat moment van muzikale gemeenschap, begreep Helena eindelijk dat ze geen 15 jaar van haar leven had verloren, toen ze stopte met zingen. Ze had de ervaring, de volwassenheid en de emotionele diepgang opgedaan, die nodig waren, zodat haar stem, toen die eindelijk terugkeerde, niet alleen individuele harten kon raken, maar hele levens kon veranderen. Soms is wat lijkt op een einde slechts het begin van iets mooiers,